Ja, Louise Kajholm uit Denemarken heeft hindernis 4 gereden, maar daar is helaas een palletje gerold. Now for Finland in the first obstacle, Heidi Koski. Driving HS Choco and Swampala Bino. Carina ten Hoenen is her group. Score after dressage 65.48. In de eerste hindernis een Finse wenster, dames en heren, Heidi Koski.